Dijken en duinen in Zeeuws-Vlaanderen ernstig verzwakt door storm Corrie. Deze schade, deze vorm hebben we nog nooit gezien. En verder in deze Zeeland nu. Weerbaar zijn tegen coronastress. En gebouwinspiratie voor lullige mokken. Goedenavond. Tientallen meters weggeslagen duinen en een dijk die zo zwak is dat die permanent in de gaten gehouden moet worden. Het kost nog maanden om de schade die de storm Corrie deze week heeft aangericht in Zeeland te herstellen. En op sommige plaatsen zal dat waarschijnlijk helemaal niet meer lukken. De schade van storm Corrie is hier bij de duinen van Nieuwvliet goed te zien. Ik sta op een pad waar normaal fietsers en voetgangers langs mogen, maar dat is nu afgezet omdat hier naast een afgrond ligt van 7 meter diep. Over een breedte van 430 meter zijn de duinen beschadigd geraakt en er is hier zo'n 20 meter duinzand weggespoeld. En deze schade, deze vorm hebben we nog nooit gezien. En u doet dit werk al een tijdje? Ik doe dit werk ondertussen al 41 jaar. Regelmatige zandsuppleties beschermen deze duinen normaal gezien en er zou er komende winter weer een plaatsvinden. Die komt te laat. Deze duinen worden afgeschreven. Deze duinen worden teruggegeven aan de zee, denk ik. En er wordt een nieuw pad voorzien, meer landinwaarts. Duinen en een dijk verderop houden de zee dan buiten. Verderop in retranchement richt de storm Corrie ook veel schade aan. Deze polder bij retranchement is in 2019 aangelegd als natuurcompensatie voor de Westerschelde. En een deel van de dijken zijn natuurlijke groene dijken, dus zonder stenen. En precies die dijk zonder stenen heeft nu dus veel schade opgelopen tijdens de afgelopen storm. Hier ziet u de schade van de afgelopen stormen. De storm van begin januari en de storm van afgelopen week. De bovenste kleilaag is eraf geslagen. Deze is 25, 30 centimeter dik. En hieronder zit de klei. Deze de veiligheid moet waarborgen. Dat is de zware klei. En deze is nog aanwezig. Nou, over de lengte van 400 meter is dus te zien dat de bovenlaag van de dijk is weggeslagen en dat de klei te zien is. Hoe moet dit nu worden hersteld? De bedoeling is, het zou sowieso een groene dijk worden en blijven. We gaan dit jaar nog gewoon de dijk herstellen, gewoon maar klein. En dan hopen we nog dat hij dit jaar zich gewoon herstelt. Lukt het dan niet, gaan we de komende jaren over op een harde bekleding. En dan zou ook deze groene dijk versterkt worden met stenen. Want de stukken dijk die met steen bekleed zijn naast dit getroffen stuk zijn de storm wel goed doorgekomen. De gemeenteraadsverkiezingen van 16 maart komen nu echt snel dichterbij. Want vanochtend zijn in heel Nederland de kieslijsten vastgesteld. En dat gebeurde hier dus ook in de raadzaal van de gemeente Tholen. Leden van het Centraal Stembureau controleerden of kandidaten van partijen aan alle eisen voldoen. En welke partijen in Tholen dit keer meedoen aan de verkiezingen. Of juist niet meer. De PVV doet niet meer mee met deze lokale verkiezingen hier op onze eilanden Tholen en Sint-Philipsland. En we hebben een nieuwe partij, Jezus Leeft. In alle 13 Zeeuwse gemeenten zijn vandaag de kieslijsten vastgesteld. In Middelburg doet de Piratenpartij voor het eerst mee. En Forum voor Democratie is nieuw in Middelburg, Vlissingen, Hulst en Sluis. Het NK tegenwindfietsen van aanstaande zondag op de Oosterscheldekering is al stijf uitverkocht. Binnen een paar uur waren gisteren alle 300 startbewijzen de deur uit. Mensen hebben volgens de organisatie wel weer eens zin in iets geks. Deelnemers moeten op gewone huistuin- en keukenfietsen rijden, maar het wordt een MATS-editie, waarbij er ook een rondje in het parcours zit, waardoor de deelnemers ook enkele seconden de wind mee gaan hebben. En ook is de finishlijn iets naar voren gehaald. Door de vele regen komende zondag zijn de deelnemers meteen gedoucht, aldus de organisatie. Het is misschien een lullige actie. In Middelburg zijn nu mokken te koop met daarop de afbeelding van deze nieuwe gebouwen bij het station, die bij nader inzien toch wel een erg aparte vormgeving bleken te hebben. In de volksmond de lulgebouwen nu genoemd. De actie is bedacht door ondernemer Patrick Lammers. Op de mok niet alleen een afbeelding van de gebouwen, maar ook een slogan. Middelburg is de lulligste niet. Misschien toch niet de beste promotie voor de stad. Negatieve reclame is ook, dat kan ook positief uitpakken. En er is natuurlijk zoveel commotie geweest. Ik bedoel, dat kan ook weer een trekpleister worden voor naar Middelburg toe. Ik bedoel, het is toch wel, als je het weet eenmaal, dat daar lul staat, dan kan je ook niet meer anders naar het gebouw kijken.
architect die zegt van ja, het was helemaal niet de bedoeling. Nee, nou ja, misschien kunnen ze ook een mokje op kantoor gebruiken om daar iedere keer aan te denken. Ja, als ze een slokje koffie nemen. Ah ja, dat hebben we ook nog neergezet in Middelburg. Ja, best lullig, maar goed, ja, met een knipoog. En de gebouwen bij het station zijn bedoeld voor de huisvesting van studenten. Van België tot aan China en van Canada tot aan Oeganda. Q Aviation uit Middelburg ontwikkelt, maakt en verkoopt over de hele wereld verlichting voor helikopterplatforms. In 5 jaar tijd groeide het bedrijf uit van een lege loods tot marktleider op het gebied. Eigenlijk hebben wij elkaar leren kennen bij een vorige werkgever. Die deden ongeveer hetzelfde als wat wij doen. Alleen vonden wij dat het beter kon. Dus op den duur dachten we van nou ja, 1 + 1 is 2 en we zien kansen. En die kansen hebben geleid tot de start van Q Aviation. Een bedrijf dat gespecialiseerd is in het ontwikkelen en maken van lampen. We maken verlichting waar een helikopter of een vliegtuig mee kan landen. Dus puur de verlichting. Dus alles wordt hier ontwikkeld. De behuizing, maar ook de technologie erachter en erin. Die wordt hier ontwikkeld. Vervolgens komen die onderdelen een keer weer binnen. En worden ze hier ook in elkaar gezet. En gaan ze hier ook volledig getest, verpakt weg. Het succes van het bedrijf is mede te danken aan de goede rolverdeling tussen de 2 compagnons. Ja, ik ben technisch directeur, Martijn is commercieel directeur. En ik zou zeggen, we hebben een technisch bedrijf, dus ik los veel van de technische problemen op. En Martijn lost veel van de commerciële problemen op. Dus ook een stukje verkoop. Niet dat dat echt een probleem is, maar dat is een onderdeel wat Martijn oplost. Ja, ik heb de makkelijkste taak. Ik hoef overal ja op te zeggen en ik hoef het alleen maar te verkopen. En de rest is zijn pakje aan. En dat gaat goed? We mogen niet klagen. We zijn snel gegroeid en dat is door de verkoop uiteraard. Het feit dat ze elkaar zo goed aanvullen ging overigens niet zonder slag of stoot. Zeker in het begin moet je elkaar heel goed leren kennen. Anders gaat het botsen. En we doen het samen. Als je alleen zou zijn kun je alleen je keuzes maken. Maar in dit geval zijn we beide eigenaar. Dus je moet het wel samen doen. En we hadden heel veel discussies over alles. Ik wil veel verkopen, hij wil de beste kwaliteit. Theoretisch gezien kan dat, maar het gaat nooit vlekkeloos samen. Dus je moet compromissen sluiten? Zeker. Dus dat levert altijd discussies op. En die hebben heel veel gevoerd. Tot een moment eigenlijk nu dat we elkaar beter kennen dan onze vrouwen. Lijkt het ook echt op een huwelijk? Nou ja, gelukkig niet op de fysieke manier. Nee, dat misschien ooit, maar nu nog niet. Nee. Qua communicatie en qua wat we weten over elkaar, zeker. Ze zijn voorlopig dan ook nog niet op elkaar uitgekeken en hebben nog genoeg ambities. Wij vinden het opstarten van het bedrijf vinden we heel leuk. Hè? Dus die nieuwe business, die uitdaging. En daar willen we ons meer op gaan zetten. Dus als je zegt van ambitie, puur Q Aviation, is dat we gewoon door gaan groeien. En de ambitie voor onszelf, dus echt persoonlijk, is dat we in hetzelfde marktsegment, dus in het segment waar we in zitten, dus die verlichting en alles, dat we daar weer nieuwe producten in kunnen ontwikkelen. Dus het zijn bijna een soort van 2 wegen. En dat is eigenlijk onze ambitie voor de komende, ik zou bijna zeggen 5 tot 10 jaar. Meer stress en meer psychische klachten de afgelopen coronajaren hebben er ingehakt bij studenten. En daarom wordt er bij de HZ nu onderzoek gedaan. Hoe kun je je nou wapenen tegen stress en depressieve klachten? Er lopen weer studenten door de gangen van de HZ University of Applied Sciences. En daar zijn ze bij de HZ maar wat blij mee. Maar daarmee zijn de problemen niet opgelost. Want een teveel aan stress onder studenten is al jarenlang een groot probleem. Wij wilden eigenlijk kijken van waar komt dat nou door? We konden opnieuw kijken van wat is het aantal studenten met een hoge stressmate. Maar wij wilden nu kijken van wat zijn er onderliggende factoren die die stress veroorzaken. Zodat we daar iets mee kunnen doen. Uit het onderzoek blijkt dat de hoeveelheid stress minder effect heeft op het mentale welzijn dan de manier waarop de studenten met die stress omgaan. De stress kunnen wij nu niet verhelpen. Wij kunnen wel kijken naar hoe gaan we die studenten trainen of wat kunnen we nou doen om die student wat weerbaarder te maken tegen die omgeving. En daar zullen we vooral op in gaan zetten. Het onderzoek naar studentenwelzijn hier bij de HZ is al opgezet voordat de coronapandemie begon.
Maar door de komst van corona is studentenwelzijn eigenlijk alleen maar nog belangrijker geworden. Er kwam een enorme stress voorbij natuurlijk, die ook is meegenomen in het onderzoek. Dus die de stress ook heeft verhoogd. En COVID was één van die stressoren die invloed uitoefent op mentaal welzijn. Het probleem is groot. Uit landelijk onderzoek blijkt dat meer dan 60% veel stress ervaart en meer dan de helft van de studenten kampt met psychische problemen. Daarom zijn ze bij de HZ heel blij met dit onderzoek, zodat er ook daadwerkelijk iets aan gedaan kan worden. Als HZ hebben we heel erg ingericht nu op professionalisering ook van onze studieloopbaancoaches. Eerst waren we heel erg gericht op mijn loopbaan, studieresultaten. Maar door corona zijn er andere vragen gekomen bij studenten. Wat meer eenzaamheid, demotivatie. En hoe ga je daar als studieloopbaancoach ook mee om en hoe kun je daar ook op anticiperen? Tegelijkertijd overheerst er ook blijdschap en opluchting, want nu studenten weer fysiek les mogen krijgen, hebben de docenten er ook veel meer zicht op. Ik hoor van docenten dat sommige studenten gewoon verdwijnen. Ja, je kan gewoon je schermpje op zwart zetten, niemand die je ziet en niemand die weet wat er gebeurt achter de laptop, zeg maar. En het onderzoek is ook nog niet voorbij. Studentenwelzijn blijft een ontzettend belangrijk onderwerp. Dus we blijven gewoon volgen wat er gebeurt. Dat gaan we gewoon monitoren in de komende jaren. En dat gaat voorlopig hoog op de agenda staan. De dag begon droog, maar vanmiddag sloeg dat om en er passeerde een koufront met regen. Ja, dit weekend is het een beetje stuivertje wisselen. Morgen wordt een droge dag met een zonnetje, maar zondag harde wind en veel regen. Heel goed dus voor dat NK tegenwind fietsen. En dat gaat u natuurlijk zondag allemaal zien bij Omroep Zeeland. Tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen en alvast een fijn weekend.